Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Karin Bosman, welkom. Op 14 april wordt er iets bijzonders gelanceerd. Het Centrum Proactieve Vertrouwenspersonen, CPV Caribbean. Wat houdt dat in? Nou, dat is een platform wat gelanceerd wordt, inderdaad wat je zegt, op 14 april. En dat is een antwoord wat we geven op de uitkomst van het onderzoek welke we gepresenteerd hebben via de SER en aan de overheid op het thema sociale en psychologische veiligheid. Dus het platform staat voor kennis en expertise en het heel laagdrempelig maken om mensen proactief aan de slag te laten gaan op sociale veiligheid. Ja, want dat onderzoek werd vorig jaar gepresenteerd en dit is zeg maar om te laten zien dat mensen daadwerkelijk iets ermee kunnen doen, zeg maar. Ja, want we hadden gezien dat 80% wel eens te maken had met ongewenst gedrag in het onderzoek. Hè. Dat waren de highlights feitelijk. Nou, hoge cijfers. Hele hoge cijfers, maar niet gek voor ons, hè, want we zien dat in heel veel landen. En 75% gaf aan, ja, we weten niet zo goed waar we naartoe moeten op het moment dat we ergens mee te maken hebben. En ja, vooral daar willen we iets aan doen. Dus het supportteam, wat in een bedrijf iets kan betekenen voor deze mensen, willen we handvatten geven, tools geven, informatie en kennis geven, zodat zij veel meer zichtbaar zijn in de organisatie om die handreiking naar mensen te maken, zodat ze zich gehoord en gezien voelen. Dat het makkelijker wordt, eenvoudiger, zonder barrières. Dat je vindt iets wat op het bedrijf gebeurt niet prettig, het druist tegen je principes in, ben je niet mee eens, dan moet je daar iets mee kunnen doen. Dan moet je er iets mee kunnen doen en niet dat het dan een heel groot ding wordt in je hoofd. Van, en dat je dan achter een commissie moet gaan verklaren wat er gebeurd is. Ja, nee, we willen dat mensen heel laagdrempelig met elkaar het gesprek kunnen voeren. We geloven ook heel erg dat de oplossing voor dit probleem aan tafel moet plaatsvinden. Door middel van dialoog en interactie en niet via allerlei meldsystemen, klachtencommissies, onderzoeken of uiteindelijk een gang naar de rechtbank. Je wil dat organisaties dat in een bedrijf met elkaar kunnen oplossen. En elk bedrijf heeft weer een eigen cultuur waarbinnen een eigen aanpak noodzakelijk is. En via het Centrum Proactieve Vertrouwenspersonen Caribbean gaan we deze het supportteam ondersteunen. Dat zijn vertrouwenspersonen, maar dat zijn ook bedrijfsmaatschappelijk werkers bijvoorbeeld. En gaat het om hele grote bedrijven of ook om kleine bedrijven? Van groot naar klein. Ja. Van groot naar klein. En we doen dit in samenwerking met Optima Arbodienst. En zij zijn ook heel erg thuis in het adviseren van de organisaties op dit thema. Als mensen hier meer over willen weten, hoe kunnen ze dan meer informatie krijgen? Is gewoon over via de website eigenlijk. Via de website, ja. Dat is simpel. Hoe heet de website? CPV Caribbean. Oké. Ja. En dan kunnen mensen alle informatie alle informatie vinden. En het is een actuele website, dus de informatie die we erop aanbieden zal continu in beweging zijn. Dus het is niet zo dat als je het eenmaal bezocht hebt dat je dan alles wel weet. Nee, we nodigen mensen uit om juist regelmatig naar die website te komen, omdat daar ook elke keer nieuwe learnings te vinden zijn. En dat is speciaal voor Curaçao? 100% nu speciaal voor Curaçao, maar uiteraard gaan wij hier ook mee naar Aruba, naar Bonaire. Maar we beginnen hier in Curaçao omdat we ook willen laten zien dat alle mensen die mee hebben gedaan aan dat onderzoek, hun stem hebben laten horen, die willen we iets teruggeven. Dus het heeft zin om van je te laten horen en op deze manier kunnen we dat laten zien aan mensen. Succes. Ja, mooi. dankjewel.